Maar ja. Dat was geen smakelijk gezicht hoor. Wow. Zo'n geleider. Vies hoor. Doet hij zo met zijn reet over de vloer. Ik weet het vies. Als je die man moest doen. Kevin. Ja, dat kunnen ze gelijk zien. Ja. Specifiek voor ADHD, maar specifiek voor dyslexie. Dat zou een hele mooie situatie Ah, zijn. zo big hè? Ja. Maar dat is dan de ideale situatie. Viezerik. Lichtmatig ernstig depressief en het zal heus wel zijn, maar om dat dan direct te koppelen aan het bestaande systeem en te zeggen dat het systeem ze beschadigt. Als in de praktijk dan blijkt dat binnen 10 weken dat het school zit, dat de klas cohesie sterk is ooit tevoren, dat kinderen glimlachend naar huis toe gaan. Dat er getallen voorbeelden zijn van vriendschappen binnen en buiten de school, om te koppelen op een school aan een bestaande school, om te zorgen dat er inderdaad geen aparte... beter in hun vel zitten. Dat ze ook beter in de vel zitten. Alle ouders die een kind van school houden, die zijn lekker wat ze meer te geven over de volgende stapje zijn wij in Nederland sowieso trots genoeg en zuinig genoeg op ons toptalent? Ja, vind je van niet? Nee, ik vind dat vanuit de politiek, vanuit de scholen, ik vind dat er veel meer kan gebeuren. En ik denk ook dat daar natuurlijk scholen ontstaan. Ja. Het is niet zo dat kinderen daar kiezen op ouders. Nee, het kind is zo beschadigd. Stilt die ene het nou? Zo beschadigd. Daardoor ontstaan de scholen. Ze spelen nooit van elkaar. Dat is gewoon niet ontstaan. Dat is broederherkenning of vroegerherkenning. Want waar geen kennis is, is geen begrip. Dus als je geen kennis hebt, ook de dat op het ogenblik een redmiddel is. Ja, dat vind ik wel. Het is een Het is een redmiddel, maar de clue ligt ergens anders. En dan moet je kennis zijn. Want waar geen kennis is, geen begrip. En dan gaan we te slordig met talent. Ja. Op alle gebieden. Op alle gebieden, ook op muzikaal gebied.